Het is zondagmorgen 12 uur, klokslag 12 uur. Dit is het moment waarop heel schuttersminnend Limburg gewacht heeft. De opening van het Oud-Limburg Schuttersfeest hier in Kelperoler. Een jaar lang is er gewerkt aan de voorbereiding door schutterij Sint-Petrus Kelperoler. En nu moet het allemaal gaan gebeuren. En zo'n Oud-Limburg Schuttersfeest wordt geopend met een inspectie van de aangetreden schutterijen. Een inspectie die wordt afgenomen door gouverneur Mastenbroek van de provincie Nederlands-Limburg en gouverneur Van der Meulen van Belgisch Limburg. Verder ziet u de heer Lijst als voorzitter van het OLS Federatiebestuur, als medeleden van de plaatselijke schutterij Sint-Petrus. Na de inspectie van de aangetreden schutterijen uit Limburg door de beide gouverneurs begon hier op het feestterrein de vlaggenparade. En als slot van de vlaggenparade hoort u het Limburgs volkslied en zal ook de Limburgse vlag in top gehesen worden. Na het hijsen van de Nederlandse en Belgische provincievlaggen en nationale vlaggen zal nu een peloton vendeliers de ceremoniële vendelgroet komen brengen aan de autoriteiten. Voorwaarts, mag. Aan het eind van de ceremoniële opening verzamelen zich alle schutterijen die aan deze opening meegewerkt hebben rond de vlaggen. En dit is voor ons het moment, dadelijk marcheren de schutterijen hier van het openingsterrein af. Dit is voor ons het moment om ons te gaan voorbereiden op de grote optocht. De optocht van de 157 schutterijen uit Nederlands en Belgisch Limburg. Die optocht met als hoogtepunt het défilé, die begint om 2 uur. En dat is het evenement waar natuurlijk de meeste mensen naar komen kijken. Op de achtergrond in de verte ziet u de 40 bomen waar het allemaal vandaag op moet gaan gebeuren. Daar wordt dan bepaald wie volgend jaar het Oud-Limburgs gaat winnen of gaat organiseren. Maar een Oud-Limburgs bestaat uit meerdere onderdelen, onder meer uit een optocht. En ik zei het zo net al, dat is voor het publiek natuurlijk het meest aansprekende deel. Bij ons de deken van Sint-Katrien, Tjeu, dadelijk over 10 minuutjes begint de optocht. Wat zijn de verwachtingen? Nou, voor mij in ieder geval, we hebben hoge verwachtingen dat we toch wat halen. Wij zijn toch middeleeuws schilden en we willen toch vanuit weer toch misschien een eerste prijs willen halen in een optocht dan. Ja, ik zeg het net al, de optocht en het schieten zijn totaal verschillende onderdelen. Wat telt nou het meeste? Het schieten of het meedoen in de optocht? Voor Katrien is het optocht punt 1 en het schieten op de tweede plaats natuurlijk. Ja.
En in zo'n optocht repeteren jullie daar speciaal voor? Worden er extra oefeningen gehouden? Ja, dat is elke vrijdag gooien we repetities sowieso voor exercitie. En dit hebben we natuurlijk extra een beetje bijgeschaafd, want dit is natuurlijk de dag voor de schutterijen. Het is de derde keer dat Sint-Catherine actief meedoet op het Oude Limburger. Ja, van het bestaan van 5 jaar is het derde jaar. Dank en veel succes in de optocht dadelijk. Dankjewel, Vincent. Inmiddels is dus de optocht van de Oude Limburger begonnen. De 157 schutterijen beginnen hier bij het feestterrein aan hun route van 1800 meter. Met dit toch wat drukkende weer is dat toch voor veel schutters een hele opgave. Want u moet er wel rekening mee houden dat die uniformen met al die opsmuk, dat die behoorlijk warm zijn. Voordat zo'n schutterij kan vertrekken moet er nog heel wat werk gebeuren. De marketensters die moeten hun mandjes met eetwaren klaarmaken. Het is belangrijk dat de koninginnen hun bloementuiltje goed verzorgd hebben. De koningen die moeten er picobello bij staan. De schoenen worden gepoetst. Alles moet tot in de puntjes verzorgd worden. De schutterijen die nu nog op het feestterrein staan, die zijn daar momenteel natuurlijk druk mee bezig. En het wachten is dan toch op het spannende moment waarop zij aan hun optocht vertrekken. Zoals u ziet, het is hier in de straten van Kelpen-Oler goed druk, gezellig druk. Zelfs hier al helemaal aan het begin van de optochtroute staan de mensen rijen dik te wachten. En de sfeer is prima, het applaus dat weer klinkt ook regelmatig. Kortom, het is hier in Kelpen-Oler op de OLS van 1992 een OLS zoals die moet zijn. Een gezellig volksfeest. Ook een van de grootste volksfeesten die Limburg kent. Naast de Limburgse schutterijen die vaak een kostumering en aankleding hebben die wat doet denken aan het militair gebruik, heb je in Limburg enkele gilden. Een van die gilden is het gilde van Weerter Stadschutte Sint-Catherine. U ziet dat onmiddellijk aan de kleding, maar u ziet dat bijvoorbeeld ook aan de muzikale begeleiding. Een gilde heeft uitsluitend enkele gildetrommen, heeft bijvoorbeeld geen muziekgezelschap bij zich, geen blaaskapel, geen trompetten en alles wat daarbij hoort. De gildeuniformen zijn ook vaak meer historisch van snit. Sint-Catherine heeft bijvoorbeeld daarbij bij de ontwikkeling van deze uniformen gebruik gemaakt van de schutterschilderijen die wereldberoemd zijn, de schilderijen van Frans Hals. U hoorde het, ook deze aankleding wordt door het publiek wat hier luid applaudisseert erg gewaardeerd. Bij de gilden heb je ook vaak, zoals dat veel ook in Brabant het gebruik is, de vendelzwaaiers. Ook de Belgische schutterijen die zijn vaak meer als gilde uitgedost dan als, laten we het zeggen, militair getinte schutterij. Hier komt een van de meest bekende schutterijen uit Weert aan, Sint-Oda Boshoven. We pakken deze schutterij speciaal in de optocht op om eens te laten kijken het aspect van de muziek in de schutterij. De schutterij Sint-Oda Boshoven heeft een enorm bekend muziekgezelschap. Een gezelschap wat inmiddels ook, en met recht, dat hoort u, Nederlands kampioen is. U ziet, het muziekkorps van Sint-Oda, dat is zo mogelijk nog groter, telt meer leden als de schutterij zelf telt. Er wordt door die schutterij en door het muziekkorps regelmatig geoefend. En ze ontwikkelen zich eigenlijk steeds meer tot een, eigenlijk zou je zeggen, een harmoniegezelschap. En achter dit prachtige korps lopen natuurlijk de schutters van Sint-Oda, die ook vandaag zullen proberen om er het beste van te maken. Een van de Limburgse schutterijen en schutterijen uit het land van Weert die zeer bekend zijn om het vendelzwaaien wat u hier ziet, dat is Sint-Antonius Stramprooi. Ze hebben een van de beste, mag gezegd worden, vendelgroepen van de bond Eendracht met Macht. Het was ook de vendelgroep die u bij de opening, de ceremoniële opening van het Oud-Limburg zag. Sint-Antonius Stramprooi samen met Sint-Job Leuken maken van dit vendelen erg veel werk. Hier komt het muziekkorps van Sint-Antonius en daarachter loopt de schutterij. En de schutters, het eerste zestal van Sint-Antonius Stramprooi, dat zijn op het ogenblik zeer geduchte schutters en ze gelden ook als stille kanshebbers voor de overwinning.
Samen natuurlijk met hun collega-schutterij uit Stramprooi, Sint-Catharien Stramprooi. Maar voor de echte deskundigen geldt Sint-Antonius het eerste zestal dit jaar toch als een van de echte kanshebbers op de OLS-overwinning. Terwijl de schutterij Sint-Christoffel uit Roermond met zijn défilé bezig is, ziet u hier de eretribune. Alle eregasten die een plaatsje gevonden hebben, de gouverneurs, de heer Leijstals, de voorzitter van de OLS-federatie, maar bijvoorbeeld ook burgemeester mevrouw Van Maren of mevrouw Max, de burgemeester van Heidhuizen. Het défilé, dat is waar het allemaal om draait hier. Défilé, dat is ook het gebeuren waar de schutterij vaak met angst en beven verwachten, want hier worden de punten gegeven. U ziet daar de juryleden schrijven, achterom kijken. Loopt iedereen netjes in de maat? Gaat het allemaal precies zoals het hoort? En de jury is kritisch. Dat moeten ze ook wel, want 157 schutterijen jureren op zo eerlijk mogelijke wijze. Dat is toch een hele klus. Inmiddels komt daar aan schutterij Sint Agatha uit Halen. We zijn bij nummer 44. Dat houdt in dat we nog niet 1/3 van de optocht van het Oud-Limburgs dit jaar inmiddels hier afgewerkt hebben. Sint-Catharina Stramprooi. Voor hun is het dit jaar een heel speciaal OLS. Want voor de eerste keer mag het zestal, nadat ze zelf enkele jaren geleden het Oud-Limburgs in Stramprooi organiseerden, mag hun zestal weer daadwerkelijk meeschieten voor de eindoverwinning. Nadat een schutterij een Oud-Limburger gewonnen heeft, mogen ze 6 jaar buiten mededinging meedoen. Maar voor Sint-Catharina Stramprooi is het nu weer tijd om te laten blijken dat ze geduchte kandidaten zijn. En er zijn zelfs heel wat schuttersdeskundigen die zeggen het zestal van Sint-Catharina Stramprooi gaat ook dit jaar weer hoge ogen gooien. De bezoekers hier op deze tribune die kijken nu naar schutterij Sint-Antonius Altweert. Een van de deelnemende weerterkorps hier aan het Oud-Limburgs. Ook altijd een erg actieve schutterij en een schutterij met een prachtige verenigingsaccommodatie. En iedereen kent die wel, dat is de Schuttershoeve. Aandacht nu voor schutterij Sint-Job uit Leuken. Traditioneel een van de korpsen die niet alleen op de Oude Limburgen, maar ook op de kantonale feesten grossiert in eerste prijzen. Eerste prijzen bij het défilé, eerste prijzen bij de mars- en showwedstrijden, eerste prijzen bij het Vendelzwaaien. Kortom, een van de meest geroutineerde en ook een van de beste schutterijen. Niet alleen uit het land van Weert, maar we mogen echt best zeggen uit heel Limburg. Meteen na Sint-Job Leuken volgt in de optocht de Sint-Sebastiaan Laar. Een andere weerterschutterij. Een schutterij ook met een prachtig klaroenkorps zoals te horen is. Het is dus een wat ander instrument als normaal de bassen en de trombones die te horen zijn. Ook Sint-Sebastianus-Laar is een schutterij met een op het ogenblik erg goed schietend zestal. En binnen de kringen van de Weerterbond EMM geldt Sint-Sebastianus-Laar ook als een van de schutterijen met momenteel een zestal die dat eerste prijs weten winnen. Voor een zestal is het vooral van belang dat je lang in dezelfde samenstelling kunt doorschieten. Vaak duurt het jaren voor een zestal echt op elkaar helemaal is ingespeeld. En dat iedereen de rust weet te vinden om op zijn gemak de bulkjes, zoals ze nu genoemd worden, naar beneden te halen. Terwijl we nog steeds hier in een heerlijk zonnetje staan,
Het weer werkt uitzonderlijk en eigenlijk niet verwacht goed mee. Volgt hier schutterij Sint Cornelius uit Zwartbroek. Voor vele schuttersliefhebbers de gedoodverfde winnaar. Of het inderdaad allemaal zal lukken, dat zal in de loop van de dag moeten blijken tijdens de schietwedstrijden. Zeker is wel dat het zestal van schutterij Sint Cornelius van Zwartbroek al 3, 4, 5 jaar op rij bij de laatste 10 korpsen zit. Ze zijn dan ook zonder meer de grote kanshebbers, in ieder geval vanuit de Weerteroptiek gezien. We zijn inmiddels terug op de opstelplaats van waar al die 157 schutterijen vertrekken. En het is 15:15, 2 uur en een kwartier nadat de eerste korps vertrok, is nu de beurt aan schutterij Sint Barbara van Tungelrooy. Ook zij beginnen aan hun 1800 meter lange optochtroute tijdens dit OLS. Een route die voert ook langs alle autoriteiten en met het défilé als afscheid, als afsluiting en hoogtepunt. En hier hebben we de schutters van Sint Barbara en die zeggen we beginnen misschien wel helemaal aan het eind, maar vanavond zullen we wanneer het om het schieten aankomt helemaal aan het begin staan. Na afloop van de optocht gingen we ook overal op het terrein van de Oud-Limburger kijken. Want het Oud-Limburg Schuttersfeest is natuurlijk niet alleen een optocht. Het zijn ook niet alleen de bijwedstrijden. Het is natuurlijk op de eerste plaats ook een feest. En dat ziet u hier in een volle tent waar de blaaskapellen hun beste deuntjes laten horen. En waar de medewerkers van de schutterij Sint-Petrus Kelpen-Oler allemaal klaarstaan achter een onafzienbare rij. Glazen, bier, tapkranen, fris, alles is hier te krijgen. En de mensen die staan te wachten op de grote toeloop van het publiek die dadelijk ongetwijfeld na afloop van de optocht zal komen. Het publiek kijkt hier ook vol spanning toe naar de jurering van, zoals hier, de marketensters. Bij de marketensters daar wordt bijvoorbeeld ook geproefd, u ziet het hier, wat er in het vaatje zit. En er is een leuke anekdote in de schutterswereld. Wanneer je bekend bent met een van de juryleden en je zorgt op zijn Oud-Limburgs dat je bij hem in de buurt blijft, dan kun je de nodige borreltjes drinken. Want als al die juryleden die borrels zelf zouden moeten drinken, dan werden jureren op het eind van de dag toch een erg bezwaarlijke aangelegenheid. Maar u ziet, er wordt daadwerkelijk geproefd. En dit is dan waarschijnlijk een van die bekenden die ook denkt van, ik neem er ook een neutje van. Zo wordt er bijvoorbeeld door de juryleden ook gekeken of het stokbrood wat in het mandje zit, of dat ook wel daadwerkelijk vers is. En natuurlijk de totale aankleding van voor en van achter. De broek netjes in de plooi, de schoenen gepoetst, de handschoenen netjes wit. Het handdoekje waarmee het glaasje zuiver gemaakt wordt. Allemaal die kleine details die zijn op het eind van de dag juist bepalend van wie zich de beste marketenster van het OLS mag noemen. En de jury die doet dat zeer conscientieus en let op alle details. Dit is weer eens een andere blik op het beoordelen van de koningsparen voor deze gelegenheid van achter. Maar u ziet ook daar letten de juryleden op. Of ook van achter de rok van de koningin wel netjes in de plooi hangt. Maar uiteraard ook aan de voorzijde worden koningen en koninginnen, de koningsparen, zeer kritisch beoordeeld door de jury. Ook hier zijn het juist de details waarop de uitslag uiteindelijk aan het eind van de avond bepaald wordt. Zijn de bloemen nog helemaal fris? Zit de broek netjes in de plooi van de koning? Hoe is het koningszilver gepoetst? Glimt dat mooi? Zitten daar geen vingerafdrukken op? Is het haar van de koningin netjes gekapt? Allemaal dit soort zaken. Zelfs wordt er gelet of na die hele lange optocht er niet te veel stof op de schoenen zit. En juist dat soort kleine details is vanavond bepalend van wie, op de vraag wie zich de mooiste koning, de mooiste koningin en het mooiste koningspaar tijdens het Oud-Limburg Schuttersfeest mag noemen. En wanneer je zo wat gewonnen hebt, dan verzeker ik u, daar zijn ze ontzettend trots op. Daar gaat het tenslotte een jaar lang om. Waar u nu naar kijkt, dat is de exercitie.
exercitie, dat gebeurt ook op twee manieren op het OLS. De oude exercitie en de nieuwe exercitie. Het nieuwe dat is meer op hedendaagse regels. Bij de oude exercitie dan spelen andere zaken een belangrijke rol. Ook hier verzeker ik u met dit warme weer dat het zeker geen lolletje is om hier stram in het geled over dit terrein te moeten marcheren. Zeker wanneer je al een hele optocht achter de rug hebt. En je ziet het, het wordt zelfs met militaire nauwkeurigheid wordt het in de gaten gehouden of iedereen netjes in het gelid staat, of iedereen in de maat loopt, of de geweren goed aan de schouders liggen. Ook hier weer zijn het juist de kleine details die bepalend zijn voor de einduitslag. Terwijl achter ons de optocht van de schutterijen nog steeds langstrakt over de Gratumerweg. Zitten hier een aantal juryleden te kijken naar het individueel vendelen van een van de vendelzwaaiers. Het is vandaag niet makkelijk om te vendelen, want dat komt door de toch wat straffe wind die er dwars over het veld staat. En die maakt dat de vlag, de grote vlag, de meest onverwachte bewegingen maakt. Dat maakt het voor de vendelier een stuk moeilijker om de vlag de juiste patronen af te laten leggen. U ziet bij het vendelzwaaien komen allerlei figuren aan bod. En het is een stukje beheersing van de vlag, maar ook, zoals u hier heel nadrukkelijk kunt zien, ook een stukje bijna acrobatiek. Inmiddels zijn hier op het schietterrein de officiële schietwedstrijden van start gegaan. U ziet dat gebeurt dit jaar onder zeer grote publieke belangstelling. Niet alleen van de schutters, maar ook van de supporters van talrijke schutterijen. Iedere schutterij heeft een zestal, er zijn 6 schutters die schieten allemaal hun 3 schoten en geen enkel schot mag missen. Want 1 misser, dat wil zeggen dat het afgelopen is. En dat wil weer zeggen dat de bus naar Schin op Geul, naar Ubaxberg, naar Weert, naar Tungelrooy of weet ik waar naartoe vertrekt. Bij dat schieten is natuurlijk op de eerste plaats concentratie van groot belang. De schutter moet de rust vinden om op zijn gemak in alle rust aan te leggen, te richten en vooral eigenlijk de wereld rondom hem te vergeten. Hij moet eigenlijk vergeten dat achter hem een paar duizend mensen ieder schot volgen, ieder schot tellen. Want de druk is natuurlijk vooral onder de boom erg groot. Dat zie je hier, want dit was dus, als ik goed tel, een misser. En dat houdt in dat het voor Sint-Katrien afgelopen is. En dan wordt er teruggekeken, hoe is het mogelijk dat ik die gemist heb? Beetje ongeloof. Is toch, vergis ik me toch? Nee, echt niet. Het is een echte misser. Dat houdt dus in dat voor Sint-Katrien de hoop op een oud-Limburgs volgend jaar in 1993 in ieder geval verkeken is. Maar het waren natuurlijk ook niet meteen de grote kanshebbers. Daarvoor zijn andere weerterschutterijen en wat die gaan maken, dat moeten we afwachten. Zeker is wel dat op het ogenblik de eerste bliksemschicht zich laat zien en dat het er naar uitziet dat we een pak regenwater over ons heen gaan krijgen. En dat maakt opnieuw het OLS van 1992 tot een verrassende aangelegenheid. En kijkt u maar, de jassen gaan aan, de paraplu's gaat op en er ontstaat bijna, zou je zeggen, een lichte paniek hier. We zijn nu eens een kijkje gaan nemen in de eettent. U ziet de rij hongerige schutters en bezoekers die hier staan te wachten op hun broodjes met hamburger, hun broodjes frikadel, hun broodjes kaas, hardgekookte eieren en noem maar op. De organisatie heeft echt ingeslagen voor een hele hoop mensen, want er zijn alleen al 8000 frikadellen, 8000 kroketten en 15.000 hamburgers die klaar liggen. En u ziet het hier, het gaat razendsnel. De dames die zorgen dat de hamburgers, frikadellen en kroketten gebakken worden. De broodjes die zijn al gesneden, de uien gaan erop. Het is werkelijk hier flink aanpakken, maar ook lopende bandwerk. En al die schutters en al die honderden bezoekers die hier staan, die worden vlug en snel geholpen. Het is inmiddels gelukkig weer droog geworden en u ziet hier hoe het publiek
ademloos de verrichtingen van de zestallen volgt. We hebben trouwens net van een lid van de stuurgroep vernomen dat er na schatting ongeveer 50.000 mensen vandaag dit Oud-Limburg Schuttersfeest in Kelpen-Oler hebben bezocht. Alle parkeerplaatsen stonden vol en gisteravond op zaterdagavond zei de stuurgroep nog dat de parkeerplaatsen vol raken. Dat is onmogelijk. Het blijkt dus toch mogelijk te zijn en dit ziet u hier ook, de massa mensen die hier kijken naar de verrichtingen van hun favoriete zestal. Een van de schutterijen die hier volop nog in de strijd zijn, Sint-Job Leuken. Ze zijn aan hun tweede ronde bezig. Er wordt dus nu nog op de grote blokjes van 2 centimeter in het vierkant geschoten. Dadelijk vanaf de volgende ronde wordt er op 1,5 centimeter in het vierkant geschoten. En dat maakt het al het geheel een stuk moeilijker. Bovendien worden 7 rondes onafgebroken doorgeschoten. In het verleden werd na iedere ronde er gestopt, werd er de tussenstand opgemaakt. Vanaf dit jaar wordt er 7 rondes onafgebroken doorgeschoten. En u ziet, iedere 3 schoten die worden eigenlijk toch gevierd op een manier alsof het een kleine overwinning is. Ook bij schutterij Laar wordt nog volop geschoten. Er staan er nog 5 op, nu nog 4. Het houdt in dat op het ogenblik de voorlaatste schutter bezig is. En dan hebben zij er ook hun ronde op zitten. Tussen het schieten door wordt de bukstok regelmatig zuiver gemaakt. Dat is van belang voor de aanslag die anders normaal in de buks kan achterblijven. Echte goede schutterijen maken hun bukstok na iedere serie van 2, 3 schutters, tussen een 9 schoten, dan wordt die bukstok zuiver gemaakt. Het zijn juist vaak die kleine details die beslissend zijn voor een einduitslag, maar die ook heel belangrijk zijn voor het zelfvertrouwen binnen de schutterij en om, zeg het maar, in de cadans te komen, de cadans die eigenlijk nodig is bij het kavelen. Je moet in een soort ritme terechtkomen en dan kun je het vaak erg lang volhouden. Dat blijkt ook wel, want in het verleden, vorig jaar bijvoorbeeld in Brunsum, duurde het Oud-Limburgs 3 volledige schietdagen. Terwijl bij Sint-Job Leuken net gejuicht werd omdat de tweede serie van 18 schoten gemaakt werd, kijken we nog even over de schouders van de schutters van Laar mee om te kijken hoe iedere schutter op zijn eigen manier zich concentreert op zijn 3 schoten. De ene doet dat heel rustig, een andere schutter die probeert zich helemaal in zichzelf te keren, in zichzelf terug te kruipen, de buitenwereld rondom hem weg te cijferen, zodat als hij dadelijk naar de boom gaat, alleen nog maar de buks en de bulkens ziet. De schutters van Zwartbroek die zijn nog vol goede moed. In de tweede serie staan er nog 1, 2, 3, nog 6 bulkjes, maar Broer staat nu onder de buks en dat zou voor een zo ervaren schutter, een rot in het vak, mag dat geen probleem zijn. En voor de grote kanshebbers, de stille kandidaten voor de oude Limburger van 1993, ja, hij hoeft nauwelijks nog aan te leggen, dat is gewoon routine wat eruit spreekt. Kijken, richten, ja, en als het raak is, dan is het raak en dat was in dit geval weer. In een hoog tempo wordt er hier gewoon bij Zwartbroek geschoten om de eerste serie van 18 schoten vol te maken. Ja, ze zijn eraf. Ja, dat is ook de laatste wat weg. Dus Zwartbroek is ook een van de schutterijen die voorlopig verder gaat. En die gaat schieten op de kleine bulkjes van 1,5 bij 1,5 centimeter. Want de eerste 18 treffers zijn geplaatst. Bij de ereboom bewaard. Dames en heren, we zijn inmiddels een week verder. Het is zaterdagmiddag. U heeft zojuist gezien hoe we op zondag later in de namiddag gesprekjes maakten met schutters van de schutterijen van Sint Cornelius Zwartbroek en Sint Sebastianus Laar. Dat waren op dat moment de enige schutterijen uit Weert die nog volop in de strijd waren. Nu is het inmiddels zaterdagmiddag 1:30 en vanmorgen om 11 uur is hier op het OMLS-terrein in Kelpen-Oler is het kavelen begonnen. U ziet, het is weer ontzettend druk. Er zijn naar schatting weer een kleine 10.000 mensen. En laten we maar eens met het eerste bericht beginnen. De Weerterschutterijen hebben het vandaag op deze tweede kaveldag niet zo goed gedaan.
Zowel Zwaalbroek als Laar waren bij de tweede ronde, hebben ze een bolletje laten staan en dan is het afgelopen. Ook schutterij Sint-Antonius Nederweert is niet doorgedrongen tot de eindronde en dat geldt ook voor Sint-Catherine Stramprooi. Wel schiet op dit moment, en u hoorde juist het applaus van de supporters nog volop mee, schutterij Sint-Antonius van Stramprooi. En ze hebben net weer een serie van 18 volgemaakt. Op dit moment zijn er nog een achttal schutterijen in de strijd. Ik zei het net, het is inmiddels 5 minuten over 1:30. Hoe lang het vandaag nog gaat duren, dat durven we niet te zeggen. Andere schutterijen uit hier het Midden-Limburgse die nog in de strijd zijn Heidhuizen en Wessem. Voor de rest hebben we nog 1 schutterij uit België die meedoet voor de eindoverwinning. En dan nog een aantal schutterijen uit Zuid-Limburg. Het blijft in ieder geval de komende uren spannend. Het is inmiddels zaterdagmiddag 5:50 en we hebben hier een ontzettende spannende kaveldag meegemaakt. De ene ronde na de andere ronde vielen er weer schutterijen uit. Onze schutterijen uit het land van Weert waren betrekkelijk vlug uitgeschoten. De laatste schutterij die de belangen van de regio Weert verdedigde was Sint-Antonius Stramprooi. Die hebben het heel goed gedaan. Ze hebben een van de ereplaatsen gewonnen en toen waren er nog 3 over. En ineens ging het heel snel en Sint-Jozef hier uit Koningsbos, een gedeelte van de gemeente Echt, dat werden ineens de winnaars. Het ging ontzettend snel en iedereen stond te kijken van, is het ineens afgelopen? En het was ineens afgelopen. En u hoort hier de feestvreugde en het volgend jaar gaan we naar Midden-Limburg, maar in de regio Echt. En dan wordt daar bij Sint-Jozef het Oude Limburg in 1993 gehouden. Wij hopen dat we u een plezier gedaan hebben met het reportage van de Oude Limburger hier in 1992 in Kelpen-Oler. En wat ons betreft tot volgend jaar. En in Echt, in Koningsbos, hebben ze vandaag feest. We hopen dat u van deze reportage genoten heeft en